Ik wil even achter de naam pakken, dat maakt niet. Ja, oh, je bent er van de... Sonti is eigenlijk het bedrijf dat een beetje de wow-factor terug wil brengen in de theewereld. We merken dat de theewereld allemaal heel traditioneel is en dat het wel aan het innoveren is, maar door juist terug te vallen op de tradities. En willen eigenlijk gewoon een rijk helemaal iets nieuws van maken en vanuit daar de theekristallen. We hebben nou een partnerschap soort van bij Coffee Lab. Die kunnen ons gaan helpen met een stukje marketing, een stukje piloting en gewoon kijken wat mensen nou echt leuk vinden aan ons product. En voor de rest hebben wij een stuk of 20 horecaondernemers in de wachtrij staan voor als we 100% business ready zijn. Info, knowledge. Dat is De vrijheid. En tegelijkertijd onzekerheid. Je moet ermee bezig blijven, want anders is het meteen weg. Vooral in zo'n jonge fase als we nu zitten. Als Pim en ik gewoon besluiten niks meer te doen, dan is heel het concept weg en zul je er nooit meer iets van horen. Dus je moet echt passie hebben voor hetgeen wat je doet en dat is het leuk. Santi, Teun en Pim. Being a restaurant owner is hard these days. New restaurants popping up left and right. You have to be different than the rest. But how? You don't have to just deliver a product. Something to drink, something to eat. No, you have to deliver an experience. Hey guys, congratulations. Thank you. You won the Public Choice Award. This is already the first award that you've won. The best ID goes to Santi. We hadden het echt niet verwacht om eerlijk te zijn, maar ja, we zijn wel blij verrast natuurlijk. Ja, en van welke prijs ben je het meest verrast? De publieksprijs of de juryprijs? Vooral de juryprijs. Zeker omdat we hele sterke concurrentie hadden, dus ja, dat was een hele verrassing. Ja, en waarom denken jullie dat jullie hebben gewonnen? Wat maakt het zo sterk? Zoals de jury ook al aangaf, het is een idee dat ja, het is een markt die nog niet aangeboord is, waar eigenlijk nog heel veel ruimte is om inderdaad in te komen. En ja, je kan relatief lean start-up gewoon beginnen. Dus er is geen grote investering nodig om een heel bedrijf voor te zetten. Nou, met het dinnercheck gaan we natuurlijk hartstikke lekker uit eten. We gaan een mooi restaurantje uitzoeken, gaan met z'n tweeën even ja, lekker een biertje drinken en lekker eten. En met €250 prijsgeld voor het beste idee, dat willen we natuurlijk terug in ons bedrijf stoppen. Zeker in de marketing, de branding erachter. Ja, we willen gewoon een goede infographic ervoor neerzetten en een mooie marketingcampagne.